Fáilteadh a céisteach, agus sé múrní in dú, go feisih tucalíngin agus tucal spirit a bhí céisteach. Siún é craf staras a bí hicnar nui, go bhí na gúlan neona chormgain. Is an mar sin a haar bethe, agus má rút más a bí de bhíad a chosnach, cosci a smóngin, cosci a díchil, strí, spárn agus únligain. Utamid galad na hamasa a gáil iad an nún dói, agus an áte bhí cuí agus a cániu, idir fácal gan lúgus. Is doring gain einach, tí me a dheimh mí a cros na Covid. Ha fi sacin, go bhfuil móran mar há iad úne hos techat do chách. Y dí an o grian an caifnis, agus iad an nada hos go bhfuil cách cúteach an som nún tuiuchu. Iad an ghuairtach a leis na húnchrasin, guléatasan, craig agus imichist. Ac yn nhw'n nawn, haid iad yn bechu agus iad yn bechu. Le neart na cro, le taich fo company, yn cartin agus yn apien. Agus hig bros noch o cwtioch fo hwnan na chanigwyn, nio iad y bil na, nio iad na chylsyn eoloch. Ha mi gydys, y fwy i gahannig iad yn hwgl, iad yn corym hort y foran, smwngyn o hort am behe, agus is docha, gybyg e magynnu, eich gyn jig ef sy'n as, sy'n hyn. Tá sé sin le salam a hatílig smúngin gona fíðing, gre bethe agus nuirtas a hatí géirí agus chané skrís. Gon jannig tí mór thach go lárn sar bennachu a grá. Is tucach go grás for árn, jalrug a grúis go brach. Chum fist o lie wie go fier, skach ule hyd it bi. Is imrug is o laantje chuiv, misk injachan van le. Maldig een popeldu se ge, maldig ach popeldu. Begaartjes it finjachan, go haatje schein toch liw. Or kert de vedu idden luag, Rielig it hallowiat. Mallig ach popelus je, mallig iat us gachach. In sin, weet gach palov is gach faun, jo horrig traum go palch. Is kudi gie cheer na orn, vennachu ganark. In gie bennachu gan gist, spi ikkelsen go vier. Het gachun nech a gatjes. Vat immel krieg go cheese. Gyn giannig dia morrocker orn, sarbiannig gra. Is toke ge gras for orn, jalrug grish gebra. Chym fish doch li vi gefeer, skachule hier bi. Is emmer doch landje geef, mees kinjechen falle. Mallig en populus je, mallig ach populu. Begarstige finje heb, gehaatje schein doch lieu.
or kjørst frever en tlug, really halleviet. Mollegach populus je, molleg jetus gachaj. Jen vergach talavis gach faun, jai horug traum gupalj. Is curi gia Archie norn, abjanige gunnerg. Ni gia bjanige gungeest, Spiekelsen gevierd, gachen jache jatjes, Fatimo krieg gach Hadig in Huiskel in de horst woon Duiskel Knoef Lucas, daar de capital Kirk. Beefse in machine jes maar in handen. Wat ik mag kan doen, nooit naar Zuurschief. Een soort petedisch, hierna en dan doen je hou lauwert, gosvelig zo. Ja, het is een hoele. Een soort hierna, koe in machine, een stuurt viedenjoch, een kliekschien. En goed is hierna, als kieuwne huldig. Ors gaif, geuveren, bi en naam heen. Is bennigtje en schiddeversach, jeve hierna, door de hikke, het giano machine. Kofienjoch ham ik raadief, kon goede eis kiun na velaike. Agus, ma vidden schiddeversachchen nach rie, ham hierna a kuttaal na herk. Agus ma haasje zei in hakelig, agus ne manakelig woelig, agus iche, agus al, agus wie wisk. Hik tjerne en schillevisjechen, aan de la nach el soelekedisch, agus aan noord nach fiska. Agus gerje en aflaien, agus wie de kuiveren ga majedisch ne wie gruchtjoch. Agus een schillevisjechen, dan ben je tolle wijnstel. Agus nach dulliche heen, als nach de rein rede hol, boelerij le moren woelen. Ach een gie, dan nach panje, agus rein niet in de padie het boelen, boeler is een le pikken woelen. Als kach necht, dan doe ik moren, ieder moren woeien. Als geperentje rappig moren, ieder een hulje. Genounder hich gehundein, die Spiderman. A gaat is aan Fachlen, wil ik barach teich, door aan mijn vier in die ra. En gaan ju, en Fachlen, ik Uncle Ben, door Peter Parker, het tjunde soes gemal laatje. En mijn krutschen, grauw me salju nach heel etruatte, van een Fachlen een hoorschien, aan zijn leef van thuiskel, en klukkes. Ha koach moor, het taring oorlog moor. Hoe junkel bendisch. Hij ingenieur, kan wel zijn oorlog, naar daar heen. Een schul koach naar pehe, agus ieder pehe. En wil een oorlog ha tjendisch een koach zijn. Een fijn gert uit het berggegie. Naar Seul, zijn doi commande is teug bij haar woonigel. Smoentjen is je een huurtje saar een vijs zien, agus is flikkerig gegaan. Je heel is het asjoen, barach ze has niet goed een gruim. Agus voeten zien, wie aan de nedeket, ja aan de jo eilig. Han nemelach zal nateren, agus go ieder na. Fallein agus kerst. Ha parabod nad halanten, ja, na bakketje nood, maar a channes morendisch,
Ik kies going choriot nog sa hai, feim falling, jenne komisen, agus na fahan a chai hort going. Harabagan vo ach van Christe, o horste is een nach de rein feim se bi jenne talen dan woede, nooit de hai kra. Als tu kach nech gewil, weder, agus biatje kupalst. Ach oisen ak nachel, weder egin a nishin a ha aikje. Ach ma hikshin, chon ich hewn lille, jen doi tui behe, kieshin gewil moor an aun, a hij son kehef behe chus shechat, fer a wili at e son na vilachke, a hedekshin to chaach. Gwylier agus go himlain. Moran, het al go toegen en bochke, vat het valaf. Far wil kroschen, agus galaven, ik hier i teich ginjoje ha kuinad, kosrikje de Seirbheis. Ak wil jalav na steine, je tje ha mahas en hugel gwylier, ik hielchug. Heis gewil ide fikkerig jen dualk, is Jesu a maatjeken se wien. Kan wel ak een juluk, die jen nog oma is het soringen in son heen. Ach kutjoch, ko vaartjig ook je gaie hodiken, en jeno in de gai horst going is on mahas gai. Agus gaan je sinne wijn, ha visaken, ke wil skillen iter jelletje, in een dorst toch ach nech. Als ke wil oorlog, in de goede oren, feme jenne skillensjen. Kindjach jaar, in son heen. Ach kutjoch, go ma agus go boorlach, na ha pel mijn koortjorn. Leesing, aan de lichtje van de ramenich. Immersin, in de witje heerlijke nakking, het er jelletje een rede graasje hoeken ging. Mas vajedag, jenne met vajedag. Reed thuis a grutju. Ja, mas frihallig, hoe kom ik aardiger frihallig? Ja, en zie hekkerskus, hoe kom je nade ja hekkesk? Ja, en zie wit errel, hoe kom je ade do errel? En zie runjes en jeetk, runjige I en dreverisch. En zie rieles, tjennige liturach. En zie niet traagkede, tjennige I gesulge. Ha moran in de goede naar Kurum, hij is naar Nerapse. Hij is het jeelschoch, kus maar kunju, jo eem in janu ju. Harotaan ha mi de nadehorst, toch hoort no wehe. Hij is de kind beschiesje kutjoch in de nonrut vongel. Sheshin, ke wil moran aan, ik kiesing, ak je wil skillen arisch, als je hem bij het al zegt, kun je het veel moorse bij in jenu ju. Hij tamelt zich. En ga je voor de gun kutjoch, wie naar brieven is doen jelle. Als me goedje, krijg de per gun je jenu, en gauw maar zo. Schei nacht gun heen. En wil talen ze bij hem, hoe is me heen, als nach de goed me kofeem. Wie gaat tamertjach sin chinko krieger bij, als een noorsen tasig geet kui, ja wie je vader geen kind. En joens nach de rein sin goma, als de poringwing. Sin tamertj, nach het sin je torst na hoonje smoonjen niet rooie sin. Als je mij kindjach, als je niet jeremateet, trouw je wie je weg. Je wil eerst morak in die jano. Je wil loos als skijn in die hosk. Is een plek morak al in een hugel. Dus een geinig als een nanig dunishin. Het daar honderd, het in een kast zin. Zich hier taatje, maar je zin als je niet jano, is aan er zo'n heen, en als je kan jano. Gaan je vader geweest zo'n gaatje, en haar klooset, ach fijn lach kweedi, en haar jimijn agus fun.
MacLeod van Jerking, de vaders, ik wil prie. Als ze weet verder gemaakt. Femischen gal in een raad atte. Een koppel, maar een bonjuske, vat lientje, toegtje met een unspoort in de Griek. Als ze halipoorniges, een fakal, een larig. Ho kruojuis gewille Griek, haar roetpik geharige. Ha morgen skriet dat een mechrutju, agus mo chlechki en gunje, en de helting god tilf ze hei, gunje uluk, en taharige gesluwe, o horst naar doi giulein. Gof had ze hei tors gun, voorsklig ein, van na ze hei de week kus teruggaan. Mi geimnis, koel gaanje, graanje hersen ze bi, mes en de kraantje naar gelvallen gun. A goedjes mooi in de skrieten, het chin gaan een nu gagonen. Nach elan, a genu doi het eertes soortjach jano. Shishin, pik in week. De kaal peem pik, en de wilshin komen zich aan een onje gudich. Agus peem pikele in jeshin. Maar een bonjuske, een kraaf, een knikkie. Agus is an graaf wie na spriele, had hier jarn soel agus nade, o gommer, is na had je aan een raad kanzing, aan ze wijze. Han paradox aan, gefashing parach poonach, maar is smoe, hek je maag kokaag. Agus het allemaal kokaag, aan een duien pikken. Pik is weg. Triech, ook deunje nade, door joruten wat tachert de zaal of COVID. Deunje na stjeshale een nade horske gele. Na stjeshale bruin die gele. Het allemaal zet je aan een roet door napien. Een schelting 4 vergade door graag. Waar de vijfking, een kleintje, eigen een tukschen, femen en gaai. Want daar schroeit die avestig in aardige. Als ons nu daar, was je nas komen zich in jalavna smoe, je garend hugel, roonige. Gofemig, als een haasje in de gele. Gomoor is een haar nisjemal in de gele. Vreun me maar ha, wie kumar talenten en vallig. Ha kormen gedjaar aking en bek no moor gij horsgring, maar goed me gunju en teugel. Als nach hemmig ver is tje, nach hele fijne korm, de skillen, en talenten, en jellenten, en smuntjen, en horskopla. En veehoornje is tjene pik vrachtig nam behe. Nach beget tamertjach, na faaljike geat de kind brosnichi. Na faaljike geat de kind mischniche, taxe, no koos, a boeringunje wie de horschijf. Haram pria aan een baardag a deunen kam loos het kosmuntjen. Smuntjen down. Hij sa hakam buchtu go ruttiken in jano. Sean Raum was gewoon hamas gree. Dat schreef zich glug aan een stuk pootjes. Gree celletje. Eigens ham ik a goed nam Gaelic heen. Nach immig scheet je holles alen kla. Ha glasje hiers een noan doin koen. Nach immig vloer go klisch hik vla. Ze gakes alias saai, zo lazig goen.
Leef mi fachlan doch, van North Olive Americanach, Bernie Brown. Had niet het plein om jeder, goed schechat, pechkige, het kaajach, lijksje, nade, agus vadiger is aan gaai. Wij bruin moer suiger een misk coronavirus. Gajik zien, edash gewoon een havist. Gara navist wie van. Gara pihalis zo'n coronavirus avistjoch. Je wo hound en a kertus, kloeioch, valachu, asharing, skeurig wo hele, miriurch, ferak, karne, voer agus eis. Chappachor ging mian of yarn, chidu charten. Hang harm in de horskuing, eetjig ual. Verra ha fikkerig is aan er toondag, agus er nader guleed. Ha oorlog moor, het cheen aan een kosh kwach moor. Ha oorlog moor, het cheen van toche, a ga je horsjunje. Tjes oring o heen, agus goed heen in jano. Is aan zeugel na sjaar, oal die geelen. Bíimiid fallaf an na sí agus le tangalach a tors glád dúir dia agus a genú cainas diagi ga chéile. Amen.